en super leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ik heb vandaag weer een vintage shoplog. Ik weet nog dat de vorige keer zei dat het wel even een tijdje zou duren voordat ik weer zou maken. Maar ik dacht, ja, het mooie weer komt straks aan, dus ik wil eigenlijk nog wel zomer- en lente-items. Dus ik ben weer op zoek gegaan en ik heb weer 6 pakketjes. Het zijn ook een paar sieraden, maar het is dus ook kleding. Dus die gaan we weer. Maar ik heb wel veel zin in. Ik weet toch ongeveer wel een beetje wat gekocht heb, maar ik weet niet wat waarin zit. Dus dat gaan we samen uitzoeken. Ik ga maar gewoon beginnen met de bovenste en dan gaan we gewoon de bult af. Als eerste het is een envelop, een stevige envelop van volgens mij, ja, van My Jewelry. En ik heb ook een sigaret van My Jewelry gekocht, dus dat zal hier vast in zitten. Ik heb even de benodigdheden hier klaargezet, een schaar en een mesje zodat ik de doos makkelijk open kan maken. Oh, dit gaat... Auw, mijn vel tussen de schaar. Oh, ik ben ook zo'n onhandige Harry. Nou, dit gaat niet echt... Hier, gewoon doorgaan, hè? Weer het vel ertussen. Misschien kan ik het beter gaan scheuren. Ja. Ach, het zit ook nog eens in een zakje, zie ik. Ja. Van, het is niet een zakje van My Jewelry, maar dat geeft niet. Volgens mij was het sieraad wel van My Jewelry. Heb ik nou weer vergist? Nee, volgens mij wel. Even kijken. Oh, ja. Ja, ja, ja. Dit is een, volgens mij is het een schakelketting in het goud. En, deze wil ik eigenlijk nog graag. En die zag ik dus op Vinted ook. En hij is wel van My Jewelry, want hier zit ook dat hangertje aan. Dus deze kan bij mijn collectie. En ik draag dus nu draag ik op mijn zilver, maar ik draag dus ook goud. Dus net waar ik zin in heb. En ik wissel af en toe gewoon even af, ook gewoon met sieraden zelf. Deze dus, ik zal de prijzen even noemen van alle producten. En dat is dan inclusief verzendkosten en kopersbescherming heet volgens mij. Deze ketting, dat is een schakelketting. Dat is deze. Ja, die heb ik gekocht voor €9,05 inclusief alle kosten erbij dus. Dus dat was nummer 1. Dan gaan we door naar volgende envelop. En dit is dan ook een sieraad en volgens mij ook de laatste. Dus die gaan we ook even openmaken. En volgens mij is dit ook van My Jewelry. Ja, ik ben gewoon gek op dat merk omdat het gewoon stainless steel is. Dus het verkleurt ook niet. Leuk verpakt in een vloeipapiertje. En oh, dat hebben ze handig gedaan. Kijk hoe grappig. Dit is een ketting met 2 bedeltjes. En deze is dus weer zilver. Even kijken of ik hem, of zou ik hem hier aan laten zitten eerst, voordat hij in de knoop raakt. Oh, dat hebben ze echt wel slim bedacht, zodat hij niet in de knoop raakt. Maar goed, dit is dus de ketting. Ja, volgens mij moet je het zo wel kunnen zien. En hier zitten dus 2 bedeltjes aan. En ik vind ze allebei wel leuk, maar die tijger viel mij vooral op. Die vond ik vooral heel erg leuk. Maar goed, ik zou ze allebei wel dragen. Dus deze heb ik gehaald. Ik heb ondertussen best wel, best wel veel sieraden van My Jewelry. Maar goed, dat maakt niet uit. Ik kan het mooi afwisselen. En dit kostte bij elkaar. Deze was best wel goedkoop volgens mij ook. Is dat deze? Ja. Hier zitten dus 2 bedeltjes aan. In het totaal kost het allemaal bij elkaar €4,90. Nou, dat is toch helemaal niet duur, hè? 2 bedeltjes en een ketting. Dus hier ben ik heel blij mee. Ik zie ondertussen een vogeltje voorbij lopen, schattig. Even door naar het volgende. Een deusje. Ik denk dat hier een t-shirt in zit. Maar dat gaan we bekijken. Ik weet niet zeker. Ik zal straks trouwens ook even aanbeelden maken van alle kleding die ik heb. Oh nee, dit is een ander. Ja, het is wel een t-shirt die ik in gedachten had. Ik zie maat L, maar volgens mij heb ik een grote maat besteld. Nou, ik zal zo even kijken. Maar als het goed zou ik L ook moeten passen. Maar ik hou ervan als het oversized zit, dus dat vind ik altijd wel fijn. Oh ja, deze vind ik wel heel tof. Deze is van de Kosters. En ik heb ook een... Oh, die stof voelt heel, heel stevig aan. Leuk die kleuren erin. Het is een beetje... Nou, het is niet roesbruin, of wel? Ik vind de kleuren wel echt super leuk. En leuk voor in de zomer. Misschien leuk met een blazer erover. En met een leuke stoere spijkerbroek. Ook zit er helemaal vol, me. Deze heb ik dus... deze van de Kosters. En met L. Nou, deze moet ik wel passen. Oh, deze vind ik heel erg leuk, zeg.
Fantastisch. En ik heb zelf ook al een t-shirt van Kostus, maar die is grijs. En er staat ook een tijgerkop op volgens mij, maar dat is net wat anders. En deze vond ik ook super leuk. Die stof die voelt echt helemaal fantastisch aan, helemaal goed. Even kijken. Oh ja, dat is deze. Ik zal eens kijken. De maat. Ik heb mij waarschijnlijk zelf vergist hoor. Kan ik dat nog opzoeken? Oh ja, het is wel L. Nou ja, maakt niet uit, want ik, deze moet wel passen. En oh, dat vind ik ook heel leuk met kettingen er weer bij. Ik ben gek. Oh, en misschien een spijkerrokje met Dr. Martens ook. Ik zit er helemaal voor me. Maar totaal €7,74 voor de t-shirt van de Kostus. Een goede kwaliteit, dus blij mee ook weer. Dan gaan we door naar het volgende. Dat is een plastic zak. Oh, er zit hier denk ik een jasje in. Wat ik besteld heb. Goed verpakt weer. Even kijken. Ja, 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 ja. Ja, dit is denk ik een item wat je echt of leuk vindt of wat je echt, nou misschien wel verschrikkelijk kunt vinden. Maar ik hou hier wel van. En vooral straks in de lente. Oh, die kleuren, ja, ik vind het helemaal fantastisch. Nou, het is gelijk al best wel, ja, felle kleuren. Stel, wat is het eigenlijk? Maar, ja. Ja, ik vind het dus heel leuk. Alleen de stof had ik wel wat anders verwacht, eerlijk gezegd. Maar goed. Dit is hem dus. En dit wel heel leuk in de lente is om over een t-shirt te dragen. Of als je naar buiten gaat of iets. Maar deze vond ik echt fantastisch. En ik dacht dat er lila in zat. Met, ik vind het meer paars want dan lila, denk ik. Ja, maar goed. Op zich wel leuk. Ik hoop alleen niet dat die stoffen weer gaat kriebelen. Maar goed, dat gaan we zien. Even kijken waar die van is. Volgens mij is het niet, ja, nee, het is niet echt per se een merk. En volgens mij, oh ja, dit was geloof ik één maat, zeg maar. Dus het voor meerdere maten kan. Maar ik ga hem zelfs wel even aandoen. Ja, ik vind hem wel leuk. Maar ik had wel gedacht dat er meer lila in zat. Want ik vind lila gewoon een hele leuke kleur. Maar goed, dit zijn op zich ook wel leuke lentekleuren. En ik had stof ook wat anders bedacht. Maar goed, geeft op zich niet. Er zitten wel zakken in. Ja. En ik kan ook dicht met knopen. En ik dacht nog, ja, ik vind dat altijd wel een risico of zo. Als je kledingstukken koopt in één maand. Dan denk je, ja, straks pas je dan toch weer niet. Maar deze moet denk ik wel passen. Nou, ik ga straks gewoon even aantrekken. En deze heb ik gekocht voor €19,30. Inclusief alle kosten. Ik ga de foto's nog eens bekijken. Oh nee, het is wel echt... ja, ik dacht dat het meer lila was. Meer is ook wel meer paars. Maar goed, ik vond de foto wel leuk. Op zich hier ook wel. In mijn gedachten was hij meer lila, maar goed, maakt niet uit. Ik ga hem straks gewoon passen. Dan hebben we nog twee pakketjes over. Even zien, deze ga ik even een schaar openmaken, denk ik. Ik heb voor mij nog een t-shirt. Oh, twee. Nee, ja, een t-shirt. En ik weet niet wat het andere dan nog is eigenlijk. Even kijken of ik hem best open kan maken. Maar goed, dat vind ik ook wel. Dat er nog een beetje verrassing is. Ik hou echt van dit soort video's en van een pakketje openmaken. En ik vind het echt super leuk. Ja, deze wist ik inderdaad, dat ik die nog besteld had. Een dikke bender was het hier ondertussen naast. Medium. Oh ja, dat klopt er wel. Dat klopt. Ja. Nee. Ja, ik vind hem leuk, maar ik denk niet dat ik dit ga passen. Shba, hè, jong. Waarom heb ik deze nou ook gewoon besteld in een M? Ik wist het van tevoren. Ja, of zal het misschien wel meevallen? Maar dit is dus een t-shirt... Ja, misschien valt het ook wel mee. Misschien valt het ook wel mee. Dit is dus een t-shirt. En, ik vind die kleur altijd wel heel mooi, die donkergroen. En deze van kappa. Maar ik zie dus dat het een maat M is. En ik denk dat ik op de foto zag dat ik dat wel kon hebben of zo. Of dat ik hem wel zou passen. Maar ik, ja, nu ik het zie denk ik, oeh, dat wordt wel... Ik weet niet of er stretch in zit. Of ik dit wel ga passen. Maar ik vond het gewoon heel erg leuk. Leuk op een spijt. Nou, het wordt een beetje krapjes aan, denk ik. Nou ja. We gaan het zien straks. Oh, dat zou ik wel jammer vinden, want ik vond het echt wel een leuk t-shirt. Maar goed, we gaan het zien. Kappa shirt. Was in totaal... €7,75. Ja, ik begrijp echt niet dat ik niet jammer en besteld heb.
Ja, ik zou waarschijnlijk gedacht hebben dat ik het aan de foto wel zou passen, maar goed. En dan als laatste nog. Dit is als goed een spijkerrok. Van Levi's. En ik had dus vorige keer dat ik een zwarte. Oh, lekker spetrook. Ik had een zwart spijkerrokje gekocht. En die vond ik echt zo leuk. Die zat gewoon ook best wel lekker en mooi. Dat ik dacht, ik wil hem ook gewoon een blauwe. Of gewoon denim stof, zeg maar. En ik hoop dat ik hiermee ook de goede maat heb. Volgens mij was dit hetzelfde als het zwarte. Dus het moet er wel goed komen. Maar deze vind ik ook zo fantastisch. Leuk. Okay, ik hou een beetje van het rafelige. Een beetje van het stoeren. Ja, ik vind de wassing ook heel leuk. De kleur vind ik heel leuk. Dus staat de maat er ook op? Nee, die zie ik hier zo niet staan. Oh jawel, 32. Ja, dat is je zwart ook. Dus deze zou moeten passen. Ja, ik had dus ook korte broeken en die maten, die paste ik dus totaal niet. Die kreeg ik echt, nou, mijn been kreeg ik er bijna niet eens in bij wijze van. Ja, ik heb die vroeger heb ik die wel gepast, maar nou dus niet meer. Dus, maar deze vind ik echt leuk, ja. Dat ga ik zo ook even aan doen. Ik dacht, oh, dat is misschien wel leuk met het t-shirtje, hè? Maar ja, dan moet ik hem wel passen. Deze kostte... Oh, dit is wel een tijdje geleden volgens mij dat ik deze besteld heb. Heb ik deze wel bij Vinted besteld? Jawel, deze heb ik wel bij Vinted besteld. Oh ja, spijkerrok van Levi's. Deze kostte dan €19,39. Dus dat vind ik wel een mooi prijsje voor een Levi's. Nou, dat waren alle items. Ik ga ze nu even aantrekken. En dan zal ik even laten zien hoe alles staat. Oh, er zit ook weinig stretch in. Maar ik hoop gewoon dat het net zoals die zwart is, dat ik deze gewoon wel pas. Nou, we gaan het zien. Boven staat de spiegel. Dus ik neem jullie even mee en dan ga ik even alle items laten zien. Goed, dit is nummer 1. Is het t-shirt van de Costas. Ja, ik vind hem echt... daar trouwens liggen alle kleren die ik dus ga passen. Maar deze vind ik echt heel erg leuk. En het valt niks tegen met L. Want ik heb... Ja, het liefst draag ik eigenlijk met XL. Omdat het gewoon vaak wat ruimer zit. Maar deze zit echt prima. Hier ben ik echt super blij mee. En nou, ik vind het ook leuk op deze broek. Of op een spijkerbroek. Of op een spijkerrokje. Leuk met de Dr. Martens. Of een jasje erover. Ja, je kunt wel alle kanten mee op. Of gewoon zo. Lekker in de zomer. Oh, ik vind deze kleur ook helemaal leuk. Dus even kijken of ik de belichting iets beter kan maken door de spiegel wat te schuiven. Zoiets. Is iets beter volgens mij. Dus ja, deze vind ik echt heel leuk. Ik heb trouwens best wel een beetje een volwassen broek aan. Maar deze is echt een van mijn favo's. Dus ik vind hem zonde weg te doen. Maar ik moet eigenlijk een nieuwe hiervoor. Maar goed, dat even terzijde. Au, die lamp zit mij ook nog eens in de weg. Even kijken. Oh ja, deze vind ik echt... ja, deze is geslaagd. Ik ga gelijk die andere t-shirt even proberen. Ik ben bang dat die mij te krap zit. Maar goed, we gaan het uitzoeken. Nou, het tweede en derde items. Ik heb er twee even aangedaan. Ook het spijkerrokje, die zit gewoon goed. Die past. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Want daar was ik nog wel een beetje bang voor. Maar ik vind het, ja, ik vind hem echt leuk. En ik vind hem ook gewoon prima lang genoeg. Ja, ik hou van high waist. Dus ik heb hem iets hoger opgetrokken. Maar hij kan nog iets omlaag. En het t-shirt heb ik ook aan. En hier twijfel ik over. Ik vind hem wel echt heel leuk. Maar ik twijfel of hij niet te klein is. Maar ja, wat vinden jullie dan? Zit dit oké? Of kijk, ik ben er gewoon niet gewend dat dit allemaal zo strak zit. Of ja, strak. Dat het gewoon aangesloten zit. Ik heb altijd, net als de t-shirt van net, dat het allemaal gewoon wat losser zit. Maar ja, ook dit wel leuk, vind ik wel leuk. Met ketting en zo, ik vind het wel leuk. Nou ja, dat dus. En ik denk dat ik het jasje hier even over aan ga doen. Ja, het is totaal geen combi wat ik normaal zou dragen met het jasje erover. Maar dan kunnen jullie even zien hoe die staat. Het is even een beetje een rare combi zo. Maar... ja, ik vind hem eigenlijk wel leuk, eerlijk gezegd. Het valt me niet tegen. Ik zou hem dus nooit zo dragen hoor, maar ik vind hem eigenlijk wel leuk. Ik vind de kleuren toch ook wel leuk, maar ik heb dus een lila shirt. En ik dacht, dat is wel leuk onder. Dus ik weet niet of dat hier nu onder gaat staan. En de stof moet ik ook even ontdekken of dat wel chill vindt. Maar ik vind hem wel geinig. En deze zou ik, ja, ik zou hem sowieso wel dragen. Vooral in de lente, of naar buiten, of als het kouder is, dat ik het jasje erover aan kan doen. Ja, dat wordt leuk als je lekker wat bruiner bent. Ja, ik vind het wel leuk. Maar ik ben dus wel benieuwd naar de stof of dat gaat prikken of niet. Ik heb er niet zoveel last van, maar ik heb hem nu ook echt net aangetrokken. Dus ja, dat is dus dit jasje. Nou, dat waren dus alle items die ik heb gekocht. Ik heb bloed heen gekregen van alle passen. Maar goed, bijna ik ga alles lekker wassen straks en dan kan ik het aandoen. Ik ben benieuwd wat jullie het leukste vonden. Ik kan niet echt een voorkeur uitspreken, denk ik, wat ik nou echt het leukste vind. Ik ben gewoon blij met het spijkerrokje. Dat hij gewoon goed past. En de witte t-shirt vind ik leuk. Ik vind het jasje eigenlijk ook wel leuk. En het groene t-shirt moet ik gewoon aan wennen, denk ik. Maar ik ga hem wel houden. En de sieraad ben ik altijd blij mee. Dit was dan ook de video.
Ik weet niet waarom ik dit pak eigenlijk. Maar dit was de video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vond je het leuk? Als je een duimpje omhoog doet. En dan hoop ik jullie weer te zien bij een nieuwe video. Doei doeg!